Principe 4. Principe 4 bij Dutch Cuisine is kwaliteit. En kwaliteit is eigenlijk een vanzelfsprekend ingrediënt voor een menu voor Dutch Cuisine. Beste producten, beste producenten. Dus boeren die op een goede manier boeren, die zorg dragen voor de bodem, gezonde bodem. Geen kunstmest meer gebruiken, geen pesticiden. Gewoon eigenlijk vanzelfsprekend biologisch, waar het kan, maar vaak nog beter. Omdat je die boeren wil respecteren, je wil die boeren kennen, waardoor je de beste producten krijgt die je eigenlijk op het menu wil hebben.